Ook dit hier wie er een krijgsmerk in Boetenpost. Alleen deze keer net op het Tjerkenstraat. Dat wie altijd op het Tjerkenstraat inderdaad. Alleen daar zou nou op dit moment een hele verbouwing wezen. Daar wordt het al je nijmaken. Dus daarom moesten we hierheen verkassen. Nou, wie het juist is te warm. Wie er een beetje bang voor? Nou, liet beetje, maar ik doe het heel rustig. Ben je net een beetje bang voor de storm? Ja, begin van de week wel, maar het was steeds beter. Dus dat is, nee. Het is uiteindelijk wel skier waard, zeggen ze dan toch? Ik ben wel tevreden met het water nou daar. En bij de conditie? Ik krijg de ballen eruit halen. Dat gaat goed. Heb ik een grote afstezingen? We hebben een paar afzettingen, maar we hadden ook een paar nieuwe aanmeldingen kregen vanuit Veenhuizen. Dat compenseert dat wel mooi. Ja, precies. Die plakjes konden we mooi weer invullen. Het voorspelde waar konden mensen net thuis houden. Nou, ik vind het heel druk. Dus ik had het idee dat er heel veel bezoekers binnen. Je kan op een kop net rennen. Op de krijgsmerken kennen jou je spul verkeerpje, maar echt de goede doelen binnen op deze merk aanwezig. Mike en Marlijn staan bij een stand van World Servant om geld op te helpen voor het bouwen van een huis in Ecuador. Het glazen huis zit hier in Zwolle. En dat is een actie van Serious Request. En die had dit hier de Meterkids als actie uitgekozen. En wij hebben alle drie een dochter met een metabolische ziekte. Dus wij zijn heel gedreven om geld op te helpen voor de Meterkids. We hebben verschillende acties. We gaan onder andere rennen en fietsen. Over 2 weken. Dan naar Zwolle van uw dakken. Maar dit is hier van uw acties dat we hier staan. En we hopen nou, het gaat lekker, maar we zeggen. We hopen een beetje geld op te helpen voor de Meterkids. Want dat is erg nodig. U dacht vandaag, ik ga eens even naar de markt? Ik ga even naar de markt toe. Ja, gezellig. Ja, leuk. En hoe is het hier vandaag op de markt? Het is hier lekker. Ik ben blij dat het niet regent. En het is druk. Het is een beetje lastig met de kinderwagen. Maar... We zien hier vandaag op deze markt allemaal Charles Dickens mensen. Wie zijn dat allemaal? Dat zijn maskeradetheater, jeugdtheater. En die worden uitgenodigd om mee te spelen hier op de kerstmarkt. En dat doen ze met veel plezier.